want het was een fijne vrijdagavond voor het Limburgse voetbal. Alle 3 de Limburgse keukenkampioen-divisieclubs en het linker rijtje. En alle 3 wonnen ze hun wedstrijd. Natuurlijk, het seizoen is nog maar net begonnen. Maar het is wel een kickstart voor bijvoorbeeld MVV. Dat uit won van FC Eindhoven. Daardoor zijn ze nog zonder puntverlies en zijn ze zelfs gedeeld koploper. Maar trainer Andries Jonker kijkt zeker nog niet naar de eredivisie. Nee hoor. Maar MVV-trainer Andries Jonker had wel genoten van zijn ploeg... en met name dan van de veerkracht in de tweede helft, in de slotfase. Dit is Dumont, die in minuut 90 de 2-2 binnentikt. Een niet verwacht punt leek eraan te komen, maar er zat nog meer in. Dit is Noah El Hamdoui. Hij wordt gehuurd van Excelsior, is 19 jaar... en hij bereidt de winnende van Pawiro Di Hartjo voor. Ik denk dat we op veel momenten nog even zoekende waren. Maar dat snel weer oppakten. En ik denk dat we dat goed hebben gedaan. En dan zie je ook dat we de wedstrijd goed omdraaien. Want MVV begon slap en moest al na een kwartier... een eigen doelpunt van Milan Hofland incasseren. Als je gaat boksen moet je niet met je handen naar beneden beginnen, want dan krijg je een knal. En die hebben we ook gekregen in de eerste 20 minuten. En dat vroeg gewoon. Jonker verwoordt het op geheel eigen wijze. Op slag van rust wordt het wel nog gelijk en leek MVV op te krabbelen... maar direct na de pauze verviel de ploeg in de oude fout. Maar in de slotfase kwam toch nog alles goed. Kijk, soms is het mooier om in de laatste minuut met 2-3 te winnen... dan afgetekend met 0-5. Dat je dat de hele wedstrijd aan ziet komen. Ja, en als ik dan in de allerlaatste minuten scoorde... en ik zie al mijn wisselspelers feestvieren met de basisspelers... en dan iedereen gaat uit zijn dak. Ja, dat is wel de belangrijkste reden waarom ik naar MVV ben teruggekomen. Dit wilde ik heel graag. Dan naar VVV. Dat won knap bij NAC Breda met 2-0. Maar het was een avond waar voetbal niet het allerbelangrijkste was. Het meest indrukwekkende van NAC VVV was het eerbetoon aan de overleden dochter van ex-Fortunees en nu NAC-speler Mats Seuntjes. Minutenlang applaus vanaf de tribunes en vanaf het veld. En ook de spelers van VVV. Ja, wij als team zijn, dus moeten dan ook gewoon een eerbetoon aan hem geven en aan zijn vrouw natuurlijk. Dus ik vind het niet meer dan normaal. En zoals voor aanvang van de wedstrijd al werd stilgestaan bij het overlijden van Bob Maaskant, oud-trainer van NAC en vader van ex-VVV-coach en MVV-trainer Robert Maaskant. En daarna werd er gevoetbald en nam VVV het heft in handen. Edi Giuliani brak de wedstrijd al na 4 minuten open met een werkelijk prachtige treffer. De buitenspeler kwam afgelopen zomer over van het Franse Toulouse en toont zich een echte aanwinst. Een hele leuke, bijzondere jongen. Een beetje een artiest is het. Brengt plezier in de kleedkamer, daar hou ik wel van. Hij is heel open, hij is vrolijk. Ja, hij is hier ook wel eens irritant. Dat zag je ook vanavond naar het publiek toe. Aan de kant, ja, hoort er wel een beetje bij. Zo'n iemand in je helft, zo in het veld als in de kleedkamer. Ja, heeft extra kwaliteiten waar je in echt beslissen. Maar hij werkt ook hard voor het team. Dus hij kan een goede speler worden. En ook na de pauze was Giuliani beslissend als eindstation van de mooiste VVV-aanval van de avond. 0-2. En tot slot Rode JC. Ook die ploeg pakte 3 punten en dat was hard nodig... na de nederlaag van vorige week in de eerste speelronde. De opluchting na de eerste overwinning van het seizoen was merkbaar in het Parkstad Limburg stadion. Roda was beter dan Helmond Sport, maar scoorde moeilijk. Maar die kansen die we kregen, die benutten we niet. Hè? En dan is het wel lekker dat je zelf nog standaard situaties hebt... waarin Mitchell bijvoorbeeld ook hartstikke belangrijk is met zijn trap. Ja. Mitchell Paulussen is de man van de vrije trap en de hoekschoppen... zoals hij hier Lucas Beerte bedient. We zijn er dit jaar wel veel mee bezig. Zowel met de jongens in de 16 als degene die schieten, wat eigenlijk misschien nog belangrijker is. En als je hem 2 keer zo voorgeschoten krijgt, dan is het koud kusje. En dat was hard nodig, want Roda kwam onfortuinlijk via een eigen goal van Koen Jansen op achterstand. Daarna kwam de traptechniek van Paulussen van pas. En verdediger Marco Tol was de man van de gelijkmaker. Je hebt kopkracht nodig, dat hebben we. Je hebt iemand nodig, wat ik net al zei, die trappen heeft. En van daaruit oefen je bepaalde situaties in, hè, bepaalde corners. En vandaag viel het goed in en dan zal ik wel een keer wat minder uitpakken. Maar vandaag was het hartstikke belangrijk. Ja. 8 minuten na de pauze, Paulussen opnieuw met de hoekschop... en Beerte bij de tweede paal, Roda op voorsprong
En een bijzondere mijlpaal voor de Belgen. Ik heb al mijn doelpuntassisten, niet dat er heel veel zijn, maar ze zijn allemaal buitenshuis. Dus ik ben blij eindelijk die schier kunnen doen. Ja. Je heeft voor Penders gezegd, als je dan nog een keer een kerkrade doet, dan ga je ons helpen. Ja, voilà. Dus en dan moet ik luisteren. Hè. De eerste overwinning voor Roda dit seizoen. En het gaf trainer Rob Penders de gelegenheid om nieuwkomers Slegers, Marsman en Mensa te brengen. En dat was een extra bonus. Een blik op de ranglijst laat zien dat de NVV met het volle pond gedeeld koploper is. VVV staat op plek 6, Roda kort daarachter op de 8e plaats.